Welkom bij de constructiechinist, jongens. Nieuwe week, rustig weekje deze week. Wat gaan we doen? Stokelplaatje leggen voor het pomphuis. Zootje grond afgraven. De jongens gaan beginnen met de beschoeiing. Of met de damwanden eigenlijk. Er zit nog een beetje oude beschoeiing, dus we moeten nog een beetje opknappen. Jo, we gaan het zien wat er komen gaat. Wat gaan we ook nog doen? We gaan dus die grond gaan we afvoeren, dus die gaan we even op een hoopje leggen. En ik ben van de week gebeld door mijn Raymondetje, lekker, monteurtje SMT. En SMT vond ik te weinig Volvo petjes. Ik had natuurlijk veel de Caterpillar pet. Maar die zit gewoon hartstikke lekker, die zit gewoon lekker. Dus ik heb een paar petjes gehad. Kijk, oh. Even de deur open doen. Kijk eens jongens, ik heb gewoon petjes hoor van Volvo. Deze heb ik van Philip gehad, dus die heb ik gewoon nog steeds. Hier Volvo, verachterd. En ik heb net een mutsje gehad van Verkoppen, lekker. Kijk, deze heb ik gehad van Raymond. Kijk eens, mooie Volvo petjes hoor. Godverdikke me. Hier nog eentje. Dus dat is lekker man, dat dankjewel in ieder geval. Nou, we gaan even werken en kom zo wel weer door. About to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it, 'cause
got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Oh, this view of you, it's got everything I need. Yeah, the rooms, they're cheap. And if we don't wanna, we don't ever, ever, ever have to leave. Yeah, there might not be a palm tree inside, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Lekker joh. Ik heb die app werken. Dat nummertje klopt me niet helemaal. Ja, je hebt een 08, 03, 9 zei jij, maar het is 08. Ja, dat zou je denken. Het is wat hun dat denken.
Goedemorgen. Jongens, het is een beetje een rustig weekje zo. Kijk, we hebben ook al het hutje geplaatst voor de waterleiding. Deze komen ze denk ik vandaag of morgen een beetje aansluiten. Kunnen we dit eruit halen en dan moeten we de waterleiding maken. Maar goed, dan moet eerst de damwand er nog in. Daar zijn ze nou druk mee bezig. Even kijken, wat ga ik vandaag doen? Ik ga deze grond in depot zetten. Dat komen ze morgen ophalen. Dan gaat Jeffrey nog een beetje schuiven. Even kijken, wat hij eraf schuift, dat gaan we bewaren. Dat gaan we dadelijk weer damwand mee aanvullen. En ik graaf hem gewoon eigenlijk tot het zand. Zie je, mooi zandje. En wat we erover houden, dat bewaren we dan weer. Dat gaan we dan weer, om natuurlijk die damwand aan te vullen. Dus ik ga het even hier zo die grond op een depot zetten. En dan komen ze morgen afvoeren. Jeffrey schuiven, zijn nog bezig met de damwand. Wat is dat eigenlijk, jongens? Kijk mee.
dankjewel. Ja, mensen, gaat lekker. Kijk, die hoop heb ik al aardig weggelaaien. Nou is het alleen de laagste laagje hoopje nog. Heb ik even zo gelaten. Want sta ik nog wat hoger, weet je. Dan kan ik gewoon makkelijk in de keeper laaien. Maar eerst even een parasolletje brengen naar die gasten. Want die staan volop in de zon. Dus die staan hier zo. Dus dan zet ik even bij de gasten neer. Kook het heet, jongens. Kijk eens, het zonnetje brandt, jongen. Even de jongens een parasolletje brengen. Oh, zet hem vast. Mensen, we zijn aangekomen in Goes, helemaal van de aardbodem verdwenen. Wat gaan we doen? Ik moet voor mijn code 95 even een praktijkcursus hier doen. En wat gaan we doen? Slipcursus. Wat ik al zeg, we zijn in Goes. We gaan zo het lokaal in. Er zal wel een theoriepraatje zijn. En daarna gaan we naar de baan. We gaan kijken wat er komen gaat, jongens. Ik weet het ook niet. We gaan het zien. Nou, die weer, hè? Hij was goed! Hij was goed!
mensen, dat is toch een leuk videootje. Het was echt niet zo'n spektakel. Hè. We moesten een hoop ontgraven en afvoeren natuurlijk. Er zaten een aantal verschillende posten in, dus we moesten een beetje laagje voor laagje. En het zand wat er natuurlijk onder zit moeten we hergebruiken. Maar goed, dan mag de pet natuurlijk niet drukken. De jongens waren goed bezig geweest met de damwand. Dus dat staat ook al aardig. Het valt ook niet helemaal mee. Zandgrond hè, natuurlijk, vlak bij de duinen. Dus die planken die willen gaan zoeken. Dus daar zijn ze lekker mee aan het stoeien geweest. En af en toe zit er nog een paaltje van de oude beschoeiing. Maar goed, die pielen we er dan een beetje uit en dan moet het goed komen. Hey, dan nog slipcursus. Ja, zoals je ziet, het is eigenlijk helemaal niet zo spektakel. Maar goed, het is wel even goed om te zien natuurlijk. Als een vrachtwagen moet gaan remmen, hoeveel of hoe lang dat duurt voordat die stilstaat. Op asfalt, half asfalt, half glad stuk en natuurlijk op het gladde stuk. En de snelheden waren echt niet hoog of zo. Hè. Op dat asfalt reden we dan wel 50, maar op dat gladde stuk 20 km per uur. Nou, en je glijdt zo een meter of 14 door natuurlijk. En natuurlijk was ik dan nog leeg. Stel dat ik daar nog die mobiele kraan achterop heb staan. Nou jongen, dan wil je niet weten wat er gebeurt. Dus mensen, kijk alsjeblieft uit bij vrachtwagens, die staan niet zomaar stil. En dat weegt natuurlijk ook heel veel. Wel leuk om mee te maken en moest natuurlijk voor de code 95, maar goed. Ik mag natuurlijk de tred niet drukken. En het was een eentje rijden hoor, goede tering, man. Hey, goed, volgende week nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ik loop natuurlijk een weekje achter, maar goed, dat maakt niet uit. Volgende week jongens, trekker in de sloot. Maar wil je dat zien? Blijf gewoon kijken, abonneren. Zo zeg bedankt voor het kijken naar deze video. Tot de volgende.